De orthopedagoog van Pieter Jelles, die vroeg me destijds of ik een boek schreef over een ben dat ADHD, een puber. Want ben met ADHD die hebben het altijd zo moeilijk in het onderwijs en verder ik. En er wordt alleen maar beschreven over de problemen. Bij 13 dagen wie Alex de vraag van de orthopedagoog van we willen het al een beetje fleurig hebben. En omdat ik het zelf heb en dat ik wel een soort naaidacht heb, begon bij mijzelf hield ik meer kwartjes te vallen, hoe vroeger. Dingen die er misgingen en werd ik op dat moment dus mooi doorheen hier, maar waarvan ik nou zeg, wilde ik het schreeuw van oh, zie het zaal, laai het teron. En omdat ik dat zelf meemaken hier, of van mijn band meemaken hier, ja, kon ik daar de humor wel van inzien. En inderdaad, ik mijn humor schreeuwen. En ik vind het heel belangrijk dat vooral boeken voor pubers, dat er humor in zit. Want ze hebben het al heel druk genoeg. En met humor kun je een heel soort oplossen. En zeker in die leeftijd. Marika, haar huid, die begint over een feest voor haar mem. Omdat hij 40 jaar wordt. En dan biedt Marika spontaan aan om dat feest te organiseren. En daar begint ze dan ook aan. En met hulp van haar vriendinnen en een docent, die beide wel snappen dat ze een heel soort op haar neemt, maar het misschien net al je goed uitwerken kan, helpen ze haar met de organisatie. En een voorbeeld daarvan is dat ze eerst een grote taart bakken wil voor haar mem, maar dan denkt ze, ja, zoveel mensen, daar moet ik maar cupcakes bij, dan krijgt elke niet een wat. En dan bakt ze cupcakes, denk ik wel dat die een toon mis maken, maar uiteindelijk komt toch alles goed met hulp van niet alleen de docent en die vriendinnen, maar zelfs met de hele klas, want elke niet leeft mee en elke niet werkt ik mee. Dus nou, ze komt het uiteindelijk wel goed, maar het gaat net helemaal van een leien dakje.